Poeh Henk, wat is dit een mooie omgeving. Ik snap wel dat dit een watersportdorp is geworden. Ja, en vroeger was dit echt een vissersdorp. Het is behoorlijk veranderd de afgelopen 100, 150 jaar. Ik heb ook gehoord dat er hier ooit wel een palingsvisserij opera is geweest. Ja, Zou het hier zeker. ergens in de buurt zijn? Ja, dat was, ik denk misschien wel 25 of 30 jaar terug. Ja, misschien kunnen we daar wat mee. Is er iemand die we daar iets over zouden kunnen vragen? Nou, ik denk sowieso over de visserij. Daar kunnen we Frederik kunnen we wel over praten. Want die is ook wel bekend met Omroep Friesland volgens mij. Want die komt regelmatig even langs. Nou, dan gaan we daar een item over maken. Zeker. Goeie en welkom bij Friesland Youth. We beginnen deze uitzending even op locatie, want in Heeg daar gebeurt van alles. Er zijn allerlei activiteiten. En Redmer Stamhuis hebben we erheen gestuurd om met een bekende Hegemer te praten, om even te jaren van wat er aan de hand is. En ja, we pakken nog even een stukje geschiedenis maken, hoe ik het begrepen heb. Dus ik zou zeggen, Redmer, kom maar in. Wie heeft daarbij die steen? Hallo, we zijn hier bij de palingsvisserij van Frederik Visserman. Hallo Frederik. Hoi. Ja, hoi. Hoe lang ben jij onderhand al visser? Ik ben in 2009 ben ik eigenlijk visserman. Dus dat is nou, even zien, maar ik even rekenen niet. Ongeveer een 15 jaar, dacht ik. Ja, 14 jaar zeg maar. Ja. En hoe ben je er begonnen als visser? Ja, ik ben er hier al trots mijn huid eigenlijk. Ik ben een jonge generatie visserman. Dus ja, dus dat is al een heel lang weer waarom. 9e generatie van je familie? Ja, ja. Dus Zijn er mooie vissersverhalen uit de familie? er zijn altijd mooie vissersverhalen. Het is ook heel veel vissers Latijn natuurlijk. Nou, ja, het zijn mooie verhalen, maar vroeger was het wie het wat anders als dat het hoe het daar is. Wat zijn de grootste verschillen? Ja, vroeger wie het vol harder werken. Sint-Wurg had je een boot met een motorke en een spuit en een heel drukspuit. En ja, dat hing je vroeger al net. Dus het gaat nu allemaal een stuk efficiënter. Efficiënter, maar lichter. Het werk is vol lichter dan als toen machines heeft en dat is vroeger net. Wat zijn van de meest essentiële machines die je nu gebruikt? Ja, de binnenboordmotor van mijn boot natuurlijk. Ja, ooit mooi op het zeiltje. Ja, dan dat kost je best voor een soort tijd. De vissermannen moesten vroeger natuurlijk gewoon zelf roeien. Ja, nou, eigenlijk is maar zeil. Kijk eens maar de ielaak vroeger. Vroeger is de ielaak en die vervoeren de iel van Friesland naar Engeland helemaal. Nou om. Naar Engeland en dan met een zeil kwam je daar. En wat deden ze dan in Engeland? Daar verhandelden ze gewoon de iel. De iel kwam in de rom, levend in de rom aan en ze zielden naar Engeland aan. Omdat ze net een motor hier, nou, dus ze moesten zielden naar Engeland aan. En dan vingen ze de alen, die vingen ze hier bij Friesland. Ja, de beroepsvisjes hier, je al je lietse beroepsvisjes en die vangen de iel. En dan waren opsparen als een 18 toen de iel is. En die waren dan in het rom van de ielaak en dan gingen ze vat. En waarom verkochten ze het dan in Engeland? Omdat daar een heel soort vraag naar verse producten. Zelf konden ze niet zo goed aan hun verse producten komen. Engeland, toen in die tijd al Londen dan als stad, wie al enorm grote bevolking. Dus ja, er moest een heel soort eten in. Dus daar kon jouw familie dan goed gebruik van maken. Daar kon heel Friesland gebruik van maken. Ja. Heel Zuidwest-Friesland had er een heel soort handel mee. Ja. En wat was een van de grootste uitdagingen? Naast dan het niet hebben van een motor, was het een moeilijke tocht? Ging er ook wel eens iets mis? Ja, natuurlijk. In die tijd, het is nou geen elektronische apparatuur en dat soort dingen. Dus je moest alles bestjaren en op bezinnen en op het op de lucht zien wat het waar ging van. En ja, dan wie het was het meer waar en dan moest niet behandelen. En wat gebeurde er dan als er iets misgaat? Ja, dat zijn verschillende dingen. Ze zijn wel vergingen, maar mensen de iel is wel degelijk, dus dan kwamen ze maar lading tegen de iel. Dus ja, dat zit ik net op. Dan kan je het nog wel onleefd hebben, maar dan is die lading waar het om gaat, is helemaal vet. En hoe lang duurde het dan om van Friesland naar Engeland te komen? Ja, dat is heel makkelijk te zien. Dan krijg je hoe de winst is. Dus dat is ook veel verschil, daar kun je niet op inplannen. Nee, kun je nooit op inplannen. De ene keer wie het een hele snelle oertocht en de andere keer dan wie het door het doen, een weekend soms hadden ze te doen. Ik maar omdat het waar soms slecht wien, dan moesten ze wachten dat ze net verder doen. Ja, en ja, het is eigenlijk zo, er is in Sint-Wurg, toen ik begon te vissen,
is een replica te water litten. Want het is een replica gebouwd van de Ierlaak. En die is toen te water litten. En daar is destijds ik al eens een keer een palingopera oer maken. En daar is eigenlijk toen in die opera al een beetje helemaal uitgelegd hoe het vroeger ging. En hoe het in zijn werk ging. In opera-stijl. In opera-stijl. Weet je nog de naam van een van de nummers? Nee, geen idee. Maar wie zorgt voor de muziek op die opera? Muziek voor de opera, ja, dat was onder andere onze eigen korps, Crescendo. Nou, verrek. Daar zijn we vandaag voor. Nou, Crescendo, hartstikke bedankt dat jullie een mooie palingopera hebben mogen begeleiden. Henk, het wordt wel een uitdaging om zoveel geschiedenis in zo'n kort item kwijt te kunnen. Ja, we heb ik maar 3 minuten, maar ik denk dat de meeste mensen hier in Heeg hun verhaal ik wil vertellen wel boeten deze sneun om. Dus ja, dat is wel mooi. Ja, die openhartigheid wordt erg gewaardeerd. En Ja, ik heb wel verrekte kaart gekregen inmiddels. ja, misschien tijd voor een zomersdeuntje. Dos Danza? Ja, die gooien we er gewoon lekker in.